Onze wandeling vandaag start in de wijk Leenhof in Schaarsberg. Leenhof is een beschermd dorpsgezicht. Deze mijnwerkerskolonie werd gebouwd tussen 1905 en 1918 om mijnwerkers van de Oranje-Nassau-mijn hier in Schaarsberg te huisvesten. De bouwstijl, die typische bouwstijl van deze huizen, dat noemen ze de Lothringse stijl. De Onze Lieve Vrouw van de Berg Karmelkerk van Leenhof werd in 1924 gebouwd in neo-romaanse stijl. In het jaar 2000 werd de kerk aan de eredienst onttrokken en sindsdien is het een woonhuis, zoals de naastgelegen voormalige school van Leenhof tegenwoordig een oefenbunker is waar jonge popmuzikanten zich kunnen uitleven met popmuziek. Achter mij de hoeve in het Leen, of gewoon Leenhof, is een carréboerderij die in de 19e eeuw is gebouwd. De kapel Onze Lieve Vrouw van de Berg Karmel, oftewel de Leenderkapel. Deze kapel werd in 1637 gebouwd in opdracht van baron Johan Frederik van Schaarsberg. En dat deed hij bij het overlijden van zijn vrouw Fernanda. De Leenderkapel is gebouwd met kunradersteen en in 1967 werd deze kapel een beschermd monument. In de 18e eeuw gebruikten de leden van de Bokkenrijdersbende deze bijzondere plek bij de kapel om nieuwe leden van de bende de eed af te laten leggen. En nu gaan we naar het Kapellenbos. Slot Schaarsberg was een 16e eeuws renaissance kasteel. De huidige restanten zijn gebouwd op de fundamenten van een oude burcht. En baron Johan Frederik verbouwde het kasteel in 1650. Na het overlijden van de laatste adellijke bewoner in 1733 kwam het kasteel leeg te staan en toen begon het verval en uiteindelijk bleef een ruïne over. Maar sinds een aantal jaren wordt gewerkt aan de wederopbouw van het ooit zo mooie kasteel Schaarsberg.
Het oude poortgebouw van slot Schaarsberg is in 1967 ingestort. Sinds een paar jaar zijn ze bezig met de wederopbouw. Dat doen ze met nieuwe materialen, maar op de oude manier.